Mijn naam is Mustafa. Ik leer Nederlands. Het is een nieuwe taal voor mij. Soms is het moeilijk. Maar ik vind het leuk. Ik wil goed Nederlands spreken. Ik oefen elke dag een beetje. Ik luister naar Nederlandse mensen. Ik lees kleine teksten. Ik schrijf korte zinnen. Soms maak ik fouten. Dat is oké. Van fouten leer ik. Mijn favoriete woord is gezellig. Het betekent iets warms en fijns. Nederlandse mensen gebruiken het vaak. De taal heeft veel klanken. De G is soms moeilijk. Ik oefen die klank elke dag. Ik zeg goed, groen, grappig. Langzaam wordt het beter. Ik begrijp meer woorden. Op straat hoor ik mensen praten. Soms versta ik een paar woorden. Dat maakt me blij. Het geeft motivatie. Ik wil met mensen praten. Ik wil nieuwe vrienden maken. Nederlands helpt mij om dat te doen. De taal leren kost tijd. Ik heb geduld. Elke dag een beetje beter. Soms ben ik moe. Maar ik geef niet op. Ik zeg tegen mezelf, je kunt het. Motivatie is belangrijk. Ik gebruik apps om te leren. Ik kijk naar filmpjes in het Nederlands. Ik luister naar Nederlandse muziek. Dat helpt mij veel. De eerste weken waren moeilijk. Ik begreep bijna niets. Maar nu begrijp ik korte zinnen. Ik voel me trots. Ik heb nog veel te leren. Soms is grammatica lastig. De woorden hebben geslacht. De, het, een. Het is verwarrend. Maar ik leer het stap voor stap. Ik herhaal vaak. Herhaling helpt. Ik maak kleine doelen. Elke week leer ik 10 nieuwe woorden. Ik gebruik die woorden in zinnen. Zo onthoud ik ze beter. Soms praat ik met mezelf. Dat is een goede oefening. Ik zeg wat ik zie. Ik beschrijf mijn dag. Dat helpt met denken in het Nederlands. Soms droom ik in het Nederlands. Dat voelt bijzonder. Het betekent dat mijn hersenen oefenen. Ik leer langzaam maar zeker. Ik schrijf elke dag iets in mijn notitieboek. Een paar zinnen per dag is genoeg. Consistentie is belangrijk. Ik praat met Nederlandse collega's. Ze helpen mij vriendelijk. Ze lachen soms om mijn fouten. Maar op een leuke manier. Ik voel me niet slecht. Ik weet dat ze willen helpen. De taal opent deuren. Het maakt mijn leven hier makkelijker. Ik kan naar de dokter gaan. Ik kan in de winkel praten. Dat voelt goed. Ik voel me meer thuis. Ik begrijp de cultuur beter. De taal en cultuur horen bij elkaar. Door Nederlands te leren, leer ik ook over Nederland. Ik leer hoe mensen denken. Ik leer wat beleefd is.
Ik leer hoe ik hallo moet zeggen. Ik leer ook hoe ik afscheid moet nemen. Soms gebruik ik nog Engels, maar ik probeer Nederlands te spreken. Mensen waarderen dat. Ze zeggen, goed gedaan. Dat maakt mij blij. Elke kleine vooruitgang telt. Ik ben trots op mezelf. De reis is lang, maar mooi. Ik leer iets nieuws elke dag. Nederlands leren is een avontuur. Soms moeilijk, soms makkelijk. Maar altijd de moeite waard. Ik leer nieuwe woorden elke dag. Sommige woorden lijken op Engels. Dat maakt het iets makkelijker. Maar sommige woorden zijn heel anders. Die moet ik goed onthouden. Ik gebruik een woordenboek. Ik heb ook een app op mijn telefoon. Daar kan ik snel woorden opzoeken. Ik schrijf moeilijke woorden op. Ik lees ze elke avond. Herhalen helpt om te onthouden. Ik leer ook door te luisteren. Ik luister naar podcasts. Soms begrijp ik maar een beetje. Toch blijf ik luisteren. Mijn oren moeten wennen aan de klanken. Het tempo is soms snel. Ik gebruik ondertiteling. Dat helpt veel. Ik zie het woord en hoor het tegelijk. Dat is een goede methode. Ik kijk naar Nederlandse series. Soms stop ik en herhaal ik een zin. Ik probeer het hardop te zeggen. Dat maakt mijn uitspraak beter. Uitspraak is belangrijk. Sommige klanken zijn moeilijk voor mij. De R en de G bijvoorbeeld. Maar ik oefen elke dag. Ik luister naar hoe Nederlanders praten. Ik probeer hetzelfde te zeggen. Soms lukt het goed. Soms niet, maar dat is oké. Fouten maken hoort bij leren. Ik zeg vaak tegen mezelf: rustig aan. Alles komt met tijd. Ik heb een schema gemaakt. Elke ochtend leer ik 10 minuten. 'S avonds oefen ik nog eens. Zo blijf ik bezig. Ik merk dat het helpt. Ik voel mezelf verzekerder. Als iemand met mij praat, probeer ik te antwoorden. Zelfs als ik fouten maak. Dat is beter dan zwijgen. Elke poging telt. Ik wil ooit vloeiend spreken. Dat is mijn doel. Ik weet dat het tijd kost. Maar ik geniet van de reis. Ik leer ook Nederlandse gewoontes. Bijvoorbeeld, mensen drinken veel koffie. Ze zeggen koffietijd met een glimlach. Ik leer zulke kleine dingen graag. Ze maken de taal levend. Soms voel ik me trots. Ik begrijp een grap of een uitdrukking. Dat geeft een goed gevoel. Het betekent dat ik vooruit ga. Ik weet dat motivatie soms zakt. Dan neem ik een korte pauze. Daarna ga ik weer verder. De sleutel is niet stoppen. Elke stap brengt me dichterbij. Ik leer woorden door te gebruiken. Ik probeer Nederlands te denken. Dat is niet makkelijk, maar het helpt veel.
Ik probeer in mijn hoofd te vertalen. Langzaam gaat dat vanzelf. Ik leer ook zinsbouw. De volgorde van woorden is soms anders dan in het Engels. Dat is even wennen. Maar ik oefen met voorbeeldzinnen. Ik gebruik werkwoorden in verschillende tijden. Tegenwoordig gebruik ik meer perfecte zinnen. Zoals ik heb geleerd of ik heb gewerkt. Dat voelt goed.